Daar ben ik weer. Ik wil vandaag een teken, vorm laten zien. De vijfhoek. Je kan je ongeveer voorstellen hoe een vijfhoek eruit zou moeten zijn. Je kan het vergelijken met een mens. Een hoofd aan de bovenkant, twee armen aan de zijkant en twee benen, die je nu niet kan zien, maar je kan je er iets bij voorstellen, aan de onderkant. Dat is een vijfhoek. En hoe maken we die? Doe maar mee met je vinger in de lucht. Ik begin altijd bovenaan. En dan sla je er elke keer één over. Dus je begint bovenaan. Dan ga je naar beneden. Naar het ene been. Schuin naar de arm. En naar de volgende arm. En weer naar beneden. Naar het andere been. En hup weer omhoog. Ene been, schuin naar de arm, andere arm, het tweede been en weer omhoog. Dat kun je natuurlijk ook met je andere hand doen. Dan gaan we ook de andere kant op. Dus dan gaan we schuin naar beneden naar het ene been, naar de arm, schuin naar de andere kant, andere arm. Schuin naar beneden en weer omhoog naar het hoofd. Ene been, schuin naar de arm, andere arm, schuin naar beneden en weer omhoog. Dan kun je dat natuurlijk ook op papier doen. En dat gaan we dus nu doen. Ik ga er even bij zitten. Zo. Draai ik de camera ook. Op het papier, dat zie je wel, dat ziet wat makkelijker, kijkt wat makkelijker voor jullie. Zo, ziet goed? Ja, zo is goed te zien, hè? Ja. Oké. Nou, ik heb hier een aantal kleurtjes. Ik hou van die twee kleuren kleurtjes. Het zijn ook nog, waar zit die nou? Hier zo. Dikke potloden in diverse kleuren. Dus daar kun je ook mee variëren. Even kijken. Ik begin met deze. We doen hem eerst even boven het papier. Dus, weet je het nog? Schuin naar beneden. Schuin omhoog. Naar de andere kant. Weer schuin naar beneden. En weer omhoog naar het hoofd. Dus vanaf het hoofd. Schuin naar beneden. Schuin omhoog naar de andere arm. Naar de ene arm. Weer schuin naar beneden naar het andere been. En weer omhoog. Goed. Ik ga mijn papier doen. Kijken jullie mee? Schuin naar beneden. Naar het been. Omhoog naar de andere arm. Dan weer naar de eerste arm. Schuin naar beneden naar het been. En weer omhoog. Nou, het lekkerste, dat weet je met vormtekenen, is om de figuur een heleboel keer te doen. Dus ik ga gewoon nog een paar keer over diezelfde lijn. En kijk, zie je hem al verschijnen? Daar is de vijfhoek. Zo, en dan ben ik weer boven waar ik begonnen ben. Nu kun je de uitdaging aangaan en hem ook omkeren. Dus dan begin je met het hoofd zeg maar aan de onderkant, alsof je op je kop staat. Even kijken hoor, dan neem ik het blauwe potlood voor. Dan zie je een ander kleurtje. Dat is denk ik wel zo duidelijk. Dan beginnen we dus zeg maar precies tussen de benen. Van de vijfhoek. Dat is dan het hoofd. En dan ga je dus schuin omhoog. Dus tussen de arm en het hoofd naar het been. Dus dan ga je er op die manier
Zo. Dan naar dat tegenovergestelde arm. Naar de andere arm. En weer schuin naar het been. En weer naar het hoofd. Nou, en zoals je weet is de herhaling wel zo lekker. Bovendien zie je dan ook goed wat je aan het doen bent. Zo, kijk dan. Nou, dit zijn dus nogal hoekige lijnen. En ik zat me dus af te vragen of je dit ook met ronde lijnen kunt doen. Weet je wat? Dat gaan we gewoon eens uitproberen. Gaan we hem weer eerst in de lucht doen. Dus dan zet ik de camera weer even omhoog. Ga ik erbij staan, want dan heb ik ook de ruimte om het te laten zien. Even kijken hoor, hij staat nog wel heel scheef. Oops, zo. Beginnen aan de bovenkant. Gaan we rond naar been, arm, andere arm. Been en weer naar het hoofd, naar beneden, schuin, naar links, naar beneden en weer omhoog. Nou kun je dat ook met je andere vinger, doe maar mee. Schuin naar beneden, schuin omhoog, andere arm, weer schuin naar beneden en weer omhoog. Nou, ik denk dat het wel gaat lukken. Goed, draai ik mijn papier even om, want ja, ik ga natuurlijk niet over die andere tekenen, dan zie ik er helemaal niks van. Eens even zien, zie je het papier goed zo? Ja, zo staat hij goed. Nou, ik begin met rood deze keer. Goed. Even kijken hoor, naar, oh, ik dacht dat dit rood was, niet dus. Naar arm, andere arm, schuin naar beneden naar het been en weer omhoog. Ja, het is een vijfhoek rondje. Zo kun je dus voelen wat je nou eigenlijk lekkerder vindt, of je die rechte dingen fijner vindt. Of dat je toch liever ronde lijnen maakt. Uiteindelijk moet je het allebei oefenen. Het is ook wel fijn om te weten wat je nou eigenlijk het lekkerste vindt. Wat je nou eigenlijk het prettigste vindt om te doen. Welke vorm er het beste bij je past. Ik vind dat ronde eigenlijk wel heel lekker. Heel prettig. Het gaat wat vloeiender, hè, dat rond. Nou, eens even kijken hoor. Want nu ben ik dus ook wel heel benieuwd of ik hem ook ondersteboven kan maken. Ik ga het proberen. Ik denk, hij zit een beetje scheef. Zit hij hier zo? Eigenlijk zou hij in het midden moeten. Zit hij niet. Maar ja, dat heb je als je uit de hand tekent. Hè? Dan is het wel eens anders als wanneer je het met een liniaal zou tekenen. Dat je precies uit gaat meten, ik moet daar rijden. Maar dat doe ik niet. Ik begin in het midden. En dan moet ik uitkomen. Even kijken hoor. Ik begin bij het hoofd. En dan is het been ongeveer hier tussen. Daar moet ik dus heen. Een been. Een arm. Nog een arm. En nog een been. Ja. Ondersteboven. Dan hebben we hier een arm, nog een arm. En dan is dit het been, zeg maar. Hier het hoofd. Het been. Nog een been. Nee, dat was een arm. Nog een arm. En het been. En dan hier het hoofd. Eén been. Eén arm. Nog een arm. En een hoofd. Zie je?
Zit zelf ook niet op te letten. Het is ook niet zo gek, want een hoofd is normaal aan de bovenkant. En nou zitten ineens de benen aan de bovenkant. Hoofd, been, arm, arm, been. Goed, nou ik ga hem ook nog even met links doen. Ik daag mezelf even lekker uit. Ik begin wel eerst met de van boven naar beneden. Dus dan is dit het hoofd. Oh, zie ik, dan moet ik zelfs goed opletten of ik al over de juiste lijn ga. Kijk, dit is natuurlijk wel mijn, eerlijk, mijn tweede oefening. Dus ja, dan is het ook nog niet zo gek dat je nog wat moeite moet doen om te kijken waar die zit. En dat je even goed moet opletten, liep die ook alweer. Ja, hier zo. Zeker met links, dat is voor mij helemaal een uitdaging. Nou, ga ik hem ook ondersteboven nog even met links doen. Dan begin ik wel bij het hoofd. Dan ga ik naar links. Naar het been. En naar de arm. En naar de andere arm. En naar het andere been, wat ik nog niet gehad heb. En weer het hoofd. Been. Arm. Arm. Been. Hoofd. Been, arm, arm, been, hoofd. Nou, ik zal hem even van iets dichterbij laten zien. Kijk, zo ziet hij er dan uit. Ik zal hem nog even omdraaien, zodat je ook de hoek kan zien. Die is wat minder duidelijk, geloof ik. Nou, dat zijn weer een aantal leuke uitdagingen. Kijk maar wat je ermee doet. Veel succes, veel plezier. Je kan ze natuurlijk ook nog altijd inkleuren, maar dat is officieel niet de bedoeling van vormtekenen. Vormtekenen gaat om de beweging, om de soepelheid van de beweging. En inkleuren mag natuurlijk altijd. Dat is helemaal aan jou. Veel plezier, veel succes.